Hoe heb je hem dit beleefd? Ja, hoe hij het beleeft. 1-0 stress natuurlijk. Ja, spanning op en top. Hè. Maar het ging wel vrij gauw goed, dus ik bedoel, ja. Ja, je hebt een bliksemstad. Hè. En, maar ja, binnen de kortste tijd staat ook weer 1-1. Ja, en dan maak je gelijk die 2-1 eroverheen. En dan, dan is voor de rest van de wedstrijd billen knijpen. Dan is het mooie voetbal is over. En vechten. Hier gebeurt het nou, hè mannen. Hier is het. Volgend jaar pakken we ze thuis, pakken we ze ook. Eerste keer verloren, toen gelijk. Volgend jaar pakken we daar de punten ook. Gaan we ook met 3 puntjes, hier 3 puntjes, 6 puntjes. DKV gaat er helemaal aan. Spanning hard op het einde? Ja, zeker weten. Ja, het is fantastisch gedaan. Dit is echt reclame voor het voetbal. Voor heel Nederland heeft gezien hoe we dat in Friesland met z'n allen doen. Het is een prachtige uitslag na die pechverlieswedstrijden. Dus hartstikke gefeliciteerd aan Cambuur. Ook de supporters hebben het fantastisch gedaan van 2 kanten. Een enorme sfeer, maar geen ellende.